Hey iedereen, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe Fit Addict video. In deze video ga ik je laten zien wat ik al... Wow, liep een mat voorbij. Het is echt heel awkward. Oké. In deze video ga ik je laten zien wat ik allemaal eet op een dag. Zowel mijn ontbijt, mijn snacks, mijn avondeten, mijn tussendoortjes. Echt alles laat ik je zien. Mocht je meer van dit soort video's willen zien, laat dan even een comment achter. En dan zal ik dat meenemen. Het is nu 8 uur 's ochtends ongeveer en ik ga nu mijn ontbijt maken. Ik ga je laten zien wat ik allemaal ontbijt en hoe ik het maak, dus let's go! Mijn koffie is klaar en wat ik altijd lekker vind om er doorheen te doen is amandelmelk. Het is ongezoet en deze van de Albert Heijn. Dit is vaak de goedkoopste, dus ik kijk gewoon meer naar de prijs voor amandelmelk. En dat ik echt een specifiek merk heb. Ik ga er een scheutje doorheen doen. En waarom kies ik voor amandelmelk? Puur omdat ik het gevoel heb dat gewone melk mijn darmen een beetje overstuur maken, zeg maar. Dus amandelmelk is perfect. Het heeft ook een lekkere smaak. Ik doe er ook echt wel een flinke scheut in. Vind ik echt lekker. Dus en dat is mijn koffie. Ik ga je nu laten zien hoe ik mijn ontbijt maak. Ik ontbijt met deze Quaker Super Grains. Dus die hebben we nodig. Zet ik er eventjes bij. Bovenop mijn oats, want eigenlijk dit zijn gewoon een soort van oats, doe ik wat kokosnippers. Ja, rozijnen. Ik heb hier een stukje chocola in en rozijnen. Het is een beetje een mix van twee. Wat ik ga doen is 40 gram afwegen van deze Quaker Super Grains. Ik zet mijn weegschaal aan met het schaaltje erop. En dan heb ik wel weer mijn amandelmelk nodig, want deze amandelmelk doe ik ook hierin. Het kan met water, maar dat vind ik wat minder smaak geven, dus ik gebruik het liefst amandelmelk. Wat ik eerst even ga doen is 2 scheppen van mijn Woman's Best Whey Protein erin doen. 1 schepje is 15 gram, dus 2 scheppen zijn 30 gram en dat staat dan gelijk aan 1 serving, dus dan heb je ongeveer 25 gram protein. En mocht je wat meer informatie willen over deze whey protein, ik heb een review op mijn blog staan. Ik zal de link wel even in de description zetten en dan weet je een beetje wat ik van deze whey protein vind. Want ik vind het ook wel lekker om een beetje vanillearoma erdoor te doen. Het geeft toch weer een beetje een andere smaak en net even wat extra's. Kaneel doe ik er ook eventjes door. Ik vind het echt een smaakmaker. Het geeft echt een beetje zo'n spicy, ja, gewoon lekkerdere smaak. Een theelepel toch wel. Oké, dat was het voor de kruiden. Dan ga ik mijn melk erbij doen. Ik ga dit nu in de magnetron zetten. Voor ongeveer 1 minuut 30 tot 2 minuten. En dit zijn dan mijn oats. Met kokosnippers, rozijntjes, whey protein. Heerlijk. Ik ga lekker eten. Guys, oh my god. Ik weet dat dit een foodvlog is. En dat ik gewoon alleen maar een voedingsdagboek vandaag heb. Maar mijn zitzak is er. Oh my god. Oh my god. It is a zitzak. A sitting sack. Ik pas in deze doos. Zal ik in deze doos? Ik ga in deze doos. Jongens, ik heb een nieuw huis. Fijn dat ik er zoveel lol mee heb in mijn eentje. Oh my god, compleet retard. Ah! Awesome. Awesome, awesome. Hi,
daar ben ik weer. Ik was net eventjes langs de supermarkt geweest, want ik moest wat dingetjes halen. Niet voor mezelf, maar voor mijn vriend, die is aan het werk. En ik ga zo meteen kwarkbrood bakken. Zin in. Dat wordt dus mijn lunch, maar ik was ook even langs de tuinen geweest en toen vond ik zoveel goede deals. Ik kon het gewoon niet laten liggen. Echt gewoon serieus niet. Ik ga jullie laten zien wat ik allemaal heb gescoord. Check dit. Kijk nou. Deze peanut dingen met nuts, seeds, fruits. Deze van Beyond die ik echt super lekker vind. En deze heb ik nog nooit gehad. Organic Apple Cinnamon Bar. En daar heb ik er 2 van gehaald. In case dat ik ze niet lekker vind, dan is dat nog zonde van het geld. En deze Coca Crunch van Naked. Dus echt super dikke win gewoon. En omdat ik nu wel heel erg benieuwd ben naar in zo'n reepje, ga ik er denk ik eentje eten. Ik denk dat het deze wordt. Deze van Naked. Het is een Coca Crunch met raw fruit crunchies en nuts. Oh my god, lekker. En de reden waarom ik dit nu ga eten en waarom je me nu steeds vaker dit soort natural repen ziet eten, is puur omdat ik gewoon merk dat mijn maag hier beter op reageert dan als ik bijvoorbeeld een Oh Yeah bar neem, zo waar heel veel artificial spullen en zo in zitten. Dus ik merk gewoon dat het gewoon beter is voor mijn maag en mijn darmen. Daarom kies ik gewoon wat meer voor wat natural bars. Dus ik ga er eentje proeven. Ken je dat? Als je een tijdje niks meer hebt gegeten en je gaat in. Wow, stik bijna. En je gaat weer wat eten en dan krijg je hier zo van dat kramp of zo. Benieuwd. Echt lekker. Oké, mijn Naked bar is op. Totally trusted. Hij was super lekker. En ik had deze ook gehaald, maar dan gewoon in de supermarkt. Het waren echt 2,80 of zo. Voor 4 bars. Dus op zich ook wel een goede deal. En ik heb ze nu allemaal hierin gedaan. En ik heb al die labeltjes eraf gehaald. Vind ik gewoon lelijk. Dus die moeten weg. En ik heb al mijn reepjes nu gewoon hierin gedaan in het doosje. En ik denk dat ik deze gewoon hier op het aanrecht ga neerzetten. Zodat ik iedere dag eentje kan eten. Yay! Oké, ik heb echt super trek. Nee, niet echt trek. Ja, het is gewoon meer trek en niet echt honger of zo. Maar ik ga een paar van deze licht gezouten amandelen eten. En aangezien ik nu meteen de hele bak wil leeg eten, zal ik eventjes 30 gram of zo afwegen. Oké, jongens, het is bijna 2:45. En mijn kwarkcake, kwarkbrood, staat nu pas in de oven. Daar gaat hij. En ja, ik heb best wel honger. Maar ik moet nog zo lang wachten. Dus het duurt nog wel eventjes. Mijn ontbijt heb ik vanochtend niet opgegeten. Ik heb zo'n, denk ik, de helft of zo van het schaaltje heb ik opgegeten en voor de rest niet. Toen had ik dus net die bar. En dat was het eigenlijk, want ik heb ook nog niet geluncht. En dit is de lunch die er nu in zit. Dus ja, best wel trek. En ik heb heel veel gedaan vandaag. Dus ik kan niet wachten tot ik mijn kwarkbroodje kan eten. Ik heb net weer even de oven open gedaan. Ruikt zo lekker. Oh my god, ik wil echt eten nu. Ik moet nog 8 minutes en 45, 40, 39, 38. Ik wil je trouwens wel laten zien wat ik ondertussen drink. Dit is een fles, die heb ik gekregen. En er zit zo'n fruit infuser ding zit erin. Dus ik heb daar citroen in gedaan. Ik heb eerst een citroen, of een halve citroen heb ik uitgeperst hierin. Gewoon in het water. En daar heb ik de leftovers zeg maar in die tube gedaan. 3, 2, 1. Yeah! Yay, hij is precies goed. Oké, toppie. Oh, ja. Blijf staan, Mongol. Oh my god. It looks perfect. Dus ik ga dit nu eten. Dit is mijn lunch. Het is ongeveer 300 calorieën, gok ik. Guys, ik heb nog een beetje trek. Dus ik heb nog een klein reepje gepakt met Nutella erop. En oh my god, ziet dit er niet lekker uit. Delicious.
Mijn avondeten is klaar. Ik heb de bereiding hebben jullie helaas gemist. Want ik was te druk met andere dingen. En ik was helemaal vergeten dat ik een food diary voor jullie zou opnemen. Gelukkig ben ik wel op tijd voor dit moment. Waar het nog helemaal onaangebroken is, zeg maar. Dus kan ik wel even snel laten zien wat ik precies heb gedaan. Deze tonijn is gemarineerd. Soort van. Met een sausje van Light Café. Sriracha en wat sojasaus. Dat is echt alles wat erin gaat. En dan wat zwarte peper bovenop. En wat zwarte sesamzaadjes. Dan heb ik hier wat rode ui. En geroosterde cashewnoten. En daaronder zitten nog geitenkaasbolletjes. Daar zo. En de basis van deze, het is een soort pokeball. Is gewoon gemengde sla. En dan heb ik hier nog heel wat avocado. Het is gewoon één hele avocado. En dat is dan deze bol die ik dan nu lekker ga eten. Dit is mijn avondeten trouwens. Mijn post-workout food. Dus ja, ik ga hier lekker van genieten. Het is nu ongeveer 9 uur. En ik heb niet echt heel veel zin meer om nog iets groots te eten, zeg maar. Dus ik eet deze Naked Cashew Cookie. En dit is mijn laatste pre-bed snack, zeg maar. Die bowl die ik net heb gehad, die vulde echt wel heel erg goed. En ja, ik weet niet. Ik heb niet heel veel zin om nu nog een paar honderd calorieën naar binnen te werken. Dus ik denk dat ik na dit alles ook wel gewoon op 1600 calorieën ben uitgekomen. Alleen dan met wat meer carbs. Maar dat is geen probleem. Het is gewoon goed. Ik hoop dat je deze video leuk vond. Heel erg bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken, een duimpje omhoog te doen. Te subscriben op mijn channel. En eventueel een comment achter te laten als je meer van dit soort video's wil zien. Hele fijne dag toegewenst. En hopelijk tot in de volgende video. Doei!